Een hele goeie joen en welkom bij deze speciale editie van Clipcar Plus. Christ mij Clipcar Plus op deze tweede Christdag. We hebben een heel mooi programma voor jou in petto met al je muziek. Het bad hier alweer achter mij in poppodium Romein. Wat de correct alweer aan de hand is, dat weet ik net echt. Dat ontdek ik wel als ik dadelijk naar binnen ga. Ik weet in elk geval dat Triality hier speelt. En die hebben we speciaal hier voor een Christnummer maken. En dat heet Christdream. Buiten is de stilte vallen, de winter skittert uit alle macht. Een witte vrat als in een merken en het lood dat stiet op zacht. In een hoes baant het vuur. Zegt jong ik huis lied, voor dat misschien sissen, dat het goed met mij gaat. Nou mijn Christ, dan mis ik die het meeste. In elke nacht trim ik die dichterbij. Maar die hens om mij heen, houdt mij vast in die het al in het dood. Ook is mij nog triste. Ik mis die zaak in een Christiet, het allermeeste. Moeten we de skaan een kwartier, de zin draait al aardig bij. Joet ken ik een dag de stad in en ik stek mijzelf in mij. Rest valt uit op een terraske. In de vierde klinkt het lied. Geef me vrienden, zussen, dat het goed met mij gaat. Zing daarom Christ, want dan mis ik die het meeste. In elke nacht trim ik die dichterbij. Maar die hens om mij heen, houdt mij vast in die. Het wordt als een storm in de jij. Of een kop in de wind, jong ik huze lied. Ik door de noten zezen, jij door de noten zezen. Dat het goed met mij gaat. Maar als mijn Christ dan mis ik hij het meeste. In elke Ik vind Christ wel mooi, maar ik ben ook altijd wel heel blij dat het weer aan is. Dat is weer tot de orde van de dijk is. Waarom? Het is toch gezellig? Het is gezellig, maar dan is het op een gegeven moment haast je al genoeg zitten en dan haast je genoeg eten, dan moest je weer bewegen en dan moest je weer wat oren dingen doen en dan gaan we weer op naar Varrier. Hè? Dat is het officieel ik bedoeld. De heidense traditie nou wij, hè? Dat is dan de voorbode van de dagen langer worden. Waar gaat het nog maar over? Nou, het gaat over de crisis. Wij werden vregen erop aangekomen om iets op die crisis te doen. En dan zijn we dan net eens een keer iets alternatiefs doen. En het is momenteel crisis dus. Dus we denken van, wij maken een noemen dus hoe de crisis. En in dit geval de crisisman, die had dus niks meer. Zijn centen binnen op en hij had Rudolf zijn rendier al verkocht.
En de slieden met de steenlid, het hout is op en de kachel is uit. Dus het is alle je crisis bij de beste man. Vandaar de Belslieden Blues. Vandaar de Belslieden Blues. Ik ga de Belslieden Blues, trainer in een maillotwang. Ik ga de Belslieden Blues, trainer in een maillotwang. Het is een fijne tijd, sliet je de Belslieden al zo lang. Ik maak die nog, oh ja, na al die jaren vol steenlitten. Ik maak die nou minuslieden, na al die jaren vol steenlitten. Die zat de Schengen mij onthet, ik zal die neer vergeten. Het is crisis en zo, dat ik nou op de zitten ben. Ik ga geen reden meer, nee. Het is crisis en zo, dat ik nou op de zitten ben. Rudolf had ik al verkocht, het weer geen verzin. Ja, solo. Duizend lampen wij, stuur ik pakjes door de hele wereld. Ja, duizend lampen wij, stuur ik pakjes door de hele wereld. Het hout is op en de kachel gaat uit. Ik krijg het zuiver op goud, ja, ik krijg het zuiver op goud. Ik ga de Belslieden Blues en winter worden mij te lang. Ik ga de Belslieden Blues, trainer in een maillotwang. Ik ga de Belslieden Blues, trainer in een maillotwang. Ho, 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 ho. Ja. Nou, ik ben hier bij de creatie van een caterpillar noemen, staat het lieket. Tenminste, de making of. Ja, wat ben je eigenlijk ontwan? We zijn lekker aan het improviseren. Ik heb een heel apart verhaal over je Jet. En dat had een meidje mij een Christherinnering. Iets ging net helemaal goed. Kun je vertellen wat er precies gebeurde? Nou, toen wij vroeger nog thuis waren, machinaal, toen hadden wij de traditie om naar Marmekoor te gourmetten. Of nee, hoe heet het, maar die bakjes... Fondue? Nee, maar die bakjes, ja, gourmetten, maar spiritus erin. En dat stie alle keurig op tafel. En toen zagen wij het al gebeuren dat er uit één bakje een hele bel lekte zo de tafel heen. Op een plastic kristekleed, wit met groene bledjes en zo erop. Nou, daar heb je dan vol maar spiritus in. Zo'n vlam op tafel, zo'n vlam op tafel. Toen had ze van, we moeten de tafel eruit tillen, we moeten de tafel eruit tillen. En toen hebben wij doeken gepakt en die hebben we er doorheen gegooid en toen werd hij in één keer uit. Het nummer dat je hem speelt, daar zit eigenlijk niet het gek in. Het is zelfs een van de gevoeligste nummers die je spelen worden. Waar gaat het hoor? Het nummer gaat over pine en net meer weten hoe je vooruit gaan moet. Dat je in wezen stilstaan. Maar er is altijd een lichtpunt in het leven. Dus wat je ik mooi maakt zie, dat kan je eigen spiegelbeeld wezen. Dat kan een vriend, een vriendin wezen die in wat zien je ziet. Maar pine kan weer roer gaan. En het gewoon maar vooruit gaan te krijgen. En optimisme. Donkere wolken boven dij, blauwe hingen gaan net voorbij, vooruit is wat het mat. Maar hoe maakt dat? Tjuster dagen do bist geen, soere reine tot sassé, het biedt in dien hoed. Raast heel lood om een jachtje in het donker, een beken in een storm, een wal om te lezen.
Pijnlijke stekken in dien lief, kramp in dien voeten skonken stief. Vooruit is wat het mat, maar hoe door staat, tjustere dagen do bist keer. Wost vooruit, maar kist net meer, die kracht rekt het woord. En die moed gaat mooi, waar is licht in het donker, het beken in de nacht, die bed om in te lezen. Ik ben er vaardij, ik steen vaardij, doe leun maar op mij. Ik steen vaardij, ik ben er vaardij. Ik steen vaardij, doe leun maar op mij. Ik steen vaardij, ben die licht in het donker, die beken in de storm, die wol om te lezen. En van Caterpillar gaan we naar Adrie de Boer. Waar kent hem net? Hij is al jarenlang dwanden als muzikant in de Friese muziek zien. En ik net voor het eerst met Chris Veskes dwanden. Of wel? Nee. Dat is het tweede project. De oor is al, denk ik, 8 jaar oud. En ze deed de warmte van december. En dat is mijn laatste Chris project West. En nou, deze. Ja. En had je nou speciaal weer voor opnieuw noemen skreun? Ja, de vraag wie om er om uit te dwan. En toen ben ik al rennen door de heide, heb ik een vestje maken. Dat jij hem haast dus. En dat is heel beeldziend. Wat had je zelfs met Christ? Ja, gezellig iets. Gezellig thuiswezen, zo nog wat optreden. En net de volle gekkering, rustig aan. Kreen oer de Leppister heide, twareën mijn publiek. De snie valt op haar beiden, een merk is gelijk. In mijn holle een hij veske, oer wat dit beeld mij docht. Vladen tekst mij wat een wieske, het komt griffen keer wat lucht. Clichés wou eens net broeken, ze bin al te vaak zijn. Ik zal de sfeer in het plaatsje doeken, alle tier van deze jood snijden. Een oorke letten, ik ben weer thuis, zet gouden beelden op papier. Want ik ben goed in het vergeten, dus het mag nou eens bin ketier. Neem een blesje op de vrede, op alle dagen van het hier. Leer de tijden komen, bij alle koers voor elke nier. Tjoch, op het beste, op de Christ, op oud en ei. Leer de tijden komen, bij alle koers voor jij en mij. Tjoch, even stroge druut, het wiet al aardig. Vol de reis weer even uit, de snie in jou mij skik. Inspiratie, taan liedje, zo'n dieren boeten door. Een beetje christig, nog een nietje,
van het witte boeten door. Neem een glaasje op de vrede, op alle dagen van het hier. Leer de tieren komen, mij alle goeds voor elke dier. Tjoch op het beste, op de Christ, op ordenij. Leer de tieren komen, mij alle goeds voor die en mij. Neem een glaasje op de vrede, op alle dagen van het hier. Leer de tieren komen, mij alle goeds voor elke dier. Tjoch op het beste, op de Christ, op ordenij. Leer de tieren komen, mij alle goeds voor die en mij. Voor die en mij, voor die en mij. Een van de mensen die nauw belutsen is bij dit Christ-project is Dirk Spek van de band Bacon and Bones. En hij zit nou bij mij. Hey, hoi. Wat wie je die rol hierin? Nou, dat gros van de bands die je spelen, die het nummer van de Christ is bij mij in de studio opgenomen. Dus dat was een heel mooi project. Zat we een beetje bij belutsen. En hoe ging dat in de studio? Want we zeggen het zelfs nou al hier mooi op zo'n podium, maar mooi in het licht en al die doensers erbij. Nou ja, ik zou zeggen, keep je de Christ in Friesland, want daar staan ze al hier op. Maar het was heel gezellig in de studio. Het was een enorme ervaring en hartstikke leuk om alle muzikanten van Friesland toch de revue passeren te laten. En dat je de meesten hier weer treffen, dat is heel gezellig. Ja. Pietje, dat is de jongeres van Bacon and Bones. Wat voor nummers jongen je, Mjoen? Uw laatste Christi, hè? Ja, nou, ik heb wel vrij wat toegit, maar dat is eigenlijk wel vrij logisch natuurlijk. Hè? Ja, eigenlijk een beetje een triest nummer. En waarom een triest nummer? Dat mag Dirk vragen, want die had hem skreun. Nou Dirk, waarom is dat triest? Ja, Christ, het is toch een beetje de tijd van bezinning. Het is natuurlijk een gezellige tijd, maar ja, voor sommige mensen is het een minder gezellige tijd. Toch een tijd van bezinning, dat toch bepaalde herinneringen naar boven komen. En een beetje uit die beleving en uit die emotie is het nummer ik skreun. Dus laatste Christière, ja. Diesen just bin onderwijs naar je vriend die wacht. De wind die uit, de brood is wit. Ik viel geen geld en koud verdriet.
strijd gestaan het winnen, hoor je het vieren het wie. Bij die graf lees ik het opschrift, kennen vallen in de witte sneeuw. Werden, bin maar werden, ze ken die rijtje uit een stier. Dus laatste Christiëren, de wies wie nummer 1. Ik had hij alles aanbod, alles wist van mij. Lang op bed wies verscheid, warme winterdij. Lang op bed wies verscheid, warme winterdij. Muziek verbroedert hier in Poppodium Romein op Tweede Kriesdij. Het is duidelijk te zien, want hier achter mij binnen de heren van Juster Joen en Gunnar en Gerben aan het jammen. Ik praat even met de jongen van Juster Joen, Sjaak. Hoe gaat het, Sjaak? Wel goed, ja, hartstikke best. Waar gaat het nummer over? Het gaat over iemand die graag een witte Christ wil en het maar net komt en uiteindelijk wil, zeg maar. Dus daar gaat het nummer over. Het, had net het is net heel diepgaand, maar het lijkt wel lekker in het gehoor. Al jaren het verlangen om een welsleden te gaan. Al even op het onsterren eerste steen. Us beemstje in de zinnen, siljochtjes schieden net. Dus weet ik maar wat keus niet genderen. Want ik wil niet. Het is net wie. Al wat ik jong is green, gas in de rij. Dat had het waar mijn Christ nog meer verslaan. De dagen tegen het juiste, ik harkje naar het warme joh. Maar Piet versteert geen sneeuwvlok uit de loop. Het eten mij uw vrienden, de meesten al eerst ablie. Zelfs het Christpakket u pakken doch meneer. Want ik wil niet. Het is net wie. Al wat ik jong is green, gas in de rij. Dan gaat het warm in Christ nog meer verslaan. Dan op een tjustermorgen ben ik wekker en genderen. Mijn weeskes uitkomen soort sneeuw. Jimmy Ruud, ja het is niet. En het wordt wie. Sneeuwvlokken op een ruit, voortgen ik erop uit. Het wordt dit hier een mooie witte Christ. Ja het is niet. En het wordt wie. Sneeuwvlokken op een ruit, voortgen ik erop uit. Het wordt dit hier een mooie witte Christ. Ik zit weer in het café hier in Poppodium Romein en ik zit nu naast Marcel Smit uit Burgum. Marcel, waar kennen wij daarvan? Ja, dus hij is heel leuk uit Burgum. Ik kom oorspronkelijk uit de West-Train. En de West-Train is die vorig jaar in Frieske Top 100. Dat jongste nummer, de allermooiste BM. Dat gaat over een kriesbeam.
Ja, dat gaat door een crisisband. Dat gaat een beetje over een jeugdtrauma, wil ik het net nemen. Maar ik kan me heel goed herinneren, ik ben een keer met huis op een crisisband best. En toen kwamen we tussen en toen zei ze van, hoe kun je die band nou meenemen? Dus toen ben ik en ik weer omgegaan. En toen dacht ik van, nou, dat is wel heel apart dus, dat zo belangrijk wijzen kan. Dat is de mooiste band in de Hoersast. Sjogels de uit. Het is voor haar een wichtige zaak. Haar ziektocht naar de mooiste crisisband. Elk hier december is weer raak. Je had bij alle tuincentra West. Maar nergens een BM voel hij het zin. Als het 100 bjemmen door de hond. Maar werkelijk alles is haar te meer. De allermooiste beer stiet altijd bij een oor. De greenste, de grootste, maar het mooiste jacht. De allermooiste beer stiet altijd bij een oor. Dit is de beer, dit geld, al zo lang gezocht. De dagen ernaar weer op een paard. Door zocht ze hem eindelijk steen. In de tuin van de burgemeester. Wat een prachtige volle beer. Haar man beziek het haar nog te keren. Maar ik kreeg het haar net onverstaan. Je had die beer maar in de hol. En de kettingzagen al in de hol. De allermooiste beer stie altijd bij een oor. De greenste, de grootste, maar het mooiste jacht. De allermooiste beer stie altijd bij een oor. Deze moest het worden, gels weer voor verkocht. Maar de Christ zit haar man nou alleen. Want gels die zit in de cel. Je helle de allermooiste Christbeek. Van heel Friesland de allermooiste beer stie altijd bij een oor. De greenste, de grootste, maar het mooiste jacht. De allermooiste beer stie altijd bij een oor. Deze moest het worden, gels weer wordt verkocht. Wordt verkocht. Er zijn net volle bands in Friesland die een vrouwelijke drummer had. Nou, Joen is er een band die dat wel had. De band Skraal. Ze hiet 10 en ze wordt op dit moment even opmaken. Wordt het al eerder mooi? Dat hoop ik, ja. Het is al even een afwachtje. Ik zie het straks. Maar voor de rest wordt het al heel leuk, ja. Hier in de Romein. Wat we doen, het is hartstikke leuk om dit smijtenmeidjes aan. Wat voor noemen doe je? Ja, het is weer Christ. Van Skraal. Ja, op zich een heel leuk noemen. Echt een beetje de prototypes van Christ. Dat het weer Christ is en weer bij de Aldi in de rij en zo. Op zich wel heel grappig. Oké, je bent vrouw en je bent drummer. Jij is nou heel vaak van, goh, een vrouw achter de drums, ken je dat wel? Ja, ze denken al hier dat ik eerst de zangeres ben, dat ik net vertel wat ik doe. Want ik ben eigenlijk de enigste vrouw in de hele band, dus dat is natuurlijk ook wel bijzonder. Maar klopt, ja, dat vinden ze altijd best wel raar. Het is natuurlijk ook wel iets, ja, een beetje uitzonderlijk. Ze is natuurlijk wel meer, maar wel leuk, ja. Het
te verdrokken in de slieperij. Ik bied al die achteron in de rij. Je had puur moet weer van een vliering. De heerlijkheid in de kriesversiering. Het is weer Christ. Een Christ die nee waar het standaard praat. Net voor Peppe, een pracht krieskaart. Een treiendag, een drede vrederij. Pinine als de zonneskiederij. Het is weer Christ. Nu het beter dan een knal van karbeet. Verdomme dan we uit Texel op zuur. Het joere bubbel, soliban, dat het maat. Jou mij maar bier en een grutbjer betaald. Een zegen naar hier. To the Christ. De skrale Christ. Als die nou afvraagt is, waar ben toch die doenseressen en doensers heel dit in beeld? Nou, er zit iemand bij mij, dus die kan ik het mooi en vreden. Wie ben jij? Ik ben Coline. Je bent een van de danseressen, geloof ik, hè? Ja. Veel voor gerepeteerd? Ja, op zich wel. Volgens mij 8 weken, zoiets. Elke vrijdag, 3 uur. En waar gaat dit nou precies van uit? Zit je op school? Nou, ik zat op de jeugddansopleiding hier in Leeuwarden. Maar daar ben ik al 2 jaar van af. Maar Christine heeft mij gevraagd of ik mee wou doen met het projectje. Nou, en dat vind ik wel heel leuk. Dus. Waar kennen wij hem van? Nou, ja, eigenlijk van niet zo heel veel dingen. We hebben een paar liedjes ooit opgenomen, een paar Friestalige nummers. Wel eens mee op tv en radio geweest, maar verder niet echt bekend mee geworden. Wat hij hem zelfs met de Christ? Nou, ik niet zo heel veel. En toch een Christfestgemaatje? Ja. Maar ja, fijn, ik heb niet zoveel met de kerst. Ik vind het niet zo heel erg leuke periode. Waarom net? Nou, ik heb er niet zoveel mee. En hoe zit het met jou? Wat is het dan met Christ? Ik vind het wel leuk, wel gezellig met familie eten. Dus. Je hebt een Friestalige Christfestje, maar je praat het je mij nou Nederlands. Hoe zit dat? Nou, dat spreek ik liever. De muziek die klinkt wel goed in het Fries, dus daarom in het Fries muziek maken en in het Nederlands verder praten.
zussen. Ik houd van die, kom maar niet mij. Zwalkje, trouw de witte brood. De Kries bij mij de ster in het top. Pakken had weer wat te volle op. Maar wat drank in het lief, drinkt er net meer zo stief. Trouw de witte brood. Wie had ze Christ, maar als deze. Ik voel dat deze Christ voor eeuwig waren. En dat stond wel hier weer bij mij best. Dan komt er binnen mijn onkel Koos. Hij had een rode reindeer nose. Het weer net van een gal en gal, maar van een grote ijsbal bij de boeten in een witte brood. Ze wil blijven bij mij, want alles viel zo nij. In een witte brood. Oh ja, in een witte brood. Er zit hier een man naast me en die had een gewone naam, maar ik een bijnaam. En dat is Baba. En ik vreem je, waar komt dat wij? Dat komt uit Wergen. Dat komt bij het voetbal in wij. Een aantal jaren geleden voetbalde ik bij VV Wergen. En iedereen in Wergen die houdt elkaar een bijnaam. En destijds voetbalde Babangida bij Ajax. Dus Sadwan, die lieken wel wat aan mij. Toen was het Baba. En toen ik de muziek oppakte, dacht ik van, nou, waarom ben ik net Baba? Ik werk in mijn verstandelijke behandeling. En in deze periode van het jaar is nog altijd dat die mensen het wat moeilijk hebben met minderwaar, met geld en donkere dagen. Dan ben ik achter de pennenklom, of in de pennenklom, en dan heb ik zo depressie op papier staan. En heb ik mijn gitaar bijpakt en ik denk, dit is hem. Je houdt van die meesken, die stralen haast het hele jaar. Maar als de donkere dagen komen, is het op 4. Dan slacht haar een stemming heel wel om. En wordt alles wat ruikt weer hier een krom. Feestdagen, binnendagen, werd zij niet mij kennen. De volle zijde duwt ze koude kind toch in. Zij sluiten haar zelfs op van een vrouw. Zij vielen haren samen 101 jaar. De presje, het kotje zijn oer. Het keer is vanzelf, maar nou is het een hele tour. De presje, het kotje zijn zeer. Hoe komen wij hieruit, keer op keer? Gelok maakt het plak voor stress en ellende. Ze zorgen niet meer zitten, het is één grote bende. Alles wat ze toch een keer verkeerd. En wat in der zei, het jouwt heel nog neer. De mannen wieken dagen binnen voor haar feest te lang. Ze plakken zelfs het jouwste efter het behang. Ze zorgen de zinnen net misschien. Maar verstop je haar zelfs efter de ketting. De presje, het kotje zijn oer. Het keer is vanzelf, maar nou is het een hele toer. De presje,
het dochtje zo zeer. Hoe komen wij hieruit? Keer op keer. Soms zie je het mij en soms zie je het je. Maar dan zie je de presje, die hakt je het in. Soms zie je het je en soms zie je het mij. Dus kind het zintje, speciaal voor mij. Soms zie je het mij en soms zie je het je. Maar dan zie je de presje, die hakt je het in. Soms zie je het je en soms zie je het mij. Dus kind het zintje, speciaal voor mij. Het kontje zijn oer. Het dier is vanzelf, maar nou is het een hele toer. De presje, het dochtje zo zeer. Hoe komen wij hieruit? Keer op keer. De presje, het kontje zijn oer. Het dier is vanzelf, maar nou is het een hele toer. De presje, het dochtje zo zeer. Hoe komen wij hieruit? Hoe komen wij hieruit? Keer op keer. Hey! Afke, gaan wij dezelfde kapper? Nee, maar dat liep het er wel op, hè? Nee, helaas. Want waar had dit hier zo mooi bij in? Mijn collega, ik werk in een salon en in de Harkema natuurlijk, dat weet iedereen, starig hoor. In ieder geval, daar heb mijn collega het hierin. Ja. Nog even hoe die noemer, Lokkig Kriestfeest. Daar is de eer om het allerlaatste nummer van de Joen te doen. Waar gaat het door? Toen mijn partner, wat nou net mijn partner maar is, ja, dat volgde hij eigenlijk een geweldige mooie Kriest en daar ga ik eigenlijk koesteren. Maar ik begreep dat dit hier dus net meer zei. Ja, dit hier net meer. Maar goed, dat hindert niet. Ik zit nog lekker thuis op de bank voor al die leuke Kriestfilms. Dus, alleenig of? Alleenig. Alleenig, heerlijk. Nee, ik vind je een probleem. Ik vind het wel fijn. Ja. Dan denk ik gelijk om Christ. Doe en ik together. Jij wilde storen bij wist. Gezellig mij me koor om de Christ bij hem heen. Werd het de witte Christ. Bij een lied beetje zinnen. Lokkig Christ feest al een keer. Ik wist je hebt een hele mooie Christ. Zonder verdriet. Lokkig Christ feest al een keer. De hele familie bij elkaar. Christiet. En ik zocht naar de hemel daar. Het vriest en het snijdt. En de zin komt erbij. Ik viel die leefde. Maar mijn teken is bij daar. Ik krijg het wat van binnen. Het is de mooiste Christ voor mij. Lokkig Christfeest al een keer. Ik wist je hebt een hele mooie Christ. Zonder verdriet. Oh, lokkig Christfeest al een keer. Hele familie bij elkaar. Zongen die een koor. Ken het net. Vanaf dit sapje. Voor mijn liefde liefskeer. Zo moeilijk. Oh, kan het toch net wezen. Lokkig Christfeest al een keer. Oh, lokkig Christfeest al een keer. Misschien je een hele mooie Christ. Oh, zonder verdriet. Yeah. Oh, lokkig Christfeest al een keer. Hele familie bij elkaar. Oh, zongen die een koor. Lokkig Christfeest al een keer. Ik wist je een hele mooie Christ. Oh, zonder
Gelukkig Christfeest allegear. Gelukkig Christfeest allegear. Gelukkig Christfeest allegear. En dit wie hem dan, Christ My Clipcar Plus. Ik wens je daar nog een hele noffelijke tweede Christdij. Een mooi uiteinde en alvast een prachtig 2011. Ontak hem hier. Hoi! Gelukkig Christfeest allegear. Dus je een hele mooie Christ. Oh, zonder verdriet. Yeah. Oh, gelukkig Christfeest allegear. Hele familie bij elkaar. Oh, zongen die de koor. Gelukkig Christfeest allegear. Ik wens je een hele mooie